Zeeuwen laten meer en beter van zich horen, merken ze in Den Haag en bij gemeentes. Als we kijken naar ruimtelijke ontwikkelingen, dan komt het al bijna niet meer voor dat er een groot plan doorgaat zonder dat er iemand bezwaar heeft ingediend. En verder in het nieuws vandaag. Weer een aanhouding voor reeks geweldsincidenten. En gemeentes zouden grafrechten van Molukkers over moeten nemen. Goedenavond. Zeeuwen lijken niet meer zo gezagsgetrouw te zijn als voorheen. Ingegeven door social media en de frustratie over de marinierskazerne zijn Zeeuwen sneller bereid hun ongenoegen te uiten, merken gemeentes en politici in Den Haag. Zeeuwen pikken het niet meer. Na protesten zijn onder meer de watervilla's van Brouwerseiland in de Grevelingen afgeblazen. Werd waterpark Viersemeer veel kleiner dan projectontwikkelaars eigenlijk wilden. Moet de vervuilde dijk bij Perkpolder misschien nu worden afgegraven. En dan is er natuurlijk de stichting Tunnel Tolvrij, waardoor de Westerschelde-tunnel zoals het er nu naar uitziet eerder dan 2033 gratis wordt. En was het niet onze eigen Kees Hansen die protesterende boeren in Den Haag toesprak? De tijd dat Zeeuwen als gezagsgetrouwe mensen werden omschreven lijkt achter ons te liggen. Als we kijken naar ruimtelijke ontwikkelingen, dan komt het al bijna niet meer voor dat er een groot plan doorgaat zonder dat er iemand bezwaar heeft ingediend. Dat was 10, 15 jaar geleden toch wel een stukje anders. Je ziet dat ook bijvoorbeeld in het dossier recreatieve verhuur. Dat is een onderwerp heel actueel, waar voor- en tegenstanders de gemeente weten te vinden en de politiek ook om hun mening te verkondigen. Dat zou voornamelijk komen door de opkomst van social media en internet als informatiebron. Maar de Zeeuwen zijn ook ontwaakt door het debakel met de marinierskazerne. Als mensen zich genomen voelen of die voelen zich gepiepeld, dan komen ze helemaal in het geweer. En dat vind ik is overduidelijk gebleken met die soap over die marinierskazerne. En hoe dat eigenlijk Zeeland, ze doen mee, ze horen erbij, we moeten er wat van zeggen en van vinden, maar eigenlijk tellen ze niet mee. Waarom lijkt het dan alsof Zeeuwen zich toch wat meer op de vlakte houden, niet zo snel in actie komen? Nou, ik denk dat we dat beeld moeten bijstellen. Zeeland is ook al een paar keer naar Den Haag opgetrokken natuurlijk, de afgelopen jaren. En ik geloof ook wel dat zeg maar, in Den Haag men blij verrast is of wel verrast werd van kijk eens even. De Zeeuwen durven zich te roeren. Dus ik denk ook dat het beeld zich langzaam aan het bijstellen is. En in de studio Ariana Laforte. Ariana, we zagen net een paar voorbeelden voorbij komen die met succes zijn tegengehouden. Is het allemaal zo'n succesverhaal? Nee, denk maar bijvoorbeeld aan die 380 kV elektriciteitsmasten, die grote witte palen die nu overal in de Beverlanden verrijzen. Zeeland heeft ook daartegen geprotesteerd. In Roosendaal in Brabant zijn ze gedeeltelijk ondergronds gegaan, maar dat is in Zeeland niet gelukt. Dus het is niet altijd een succes, maar toch, als je kijkt in Zeeland, de geest lijkt uit de fles. Kijk maar eens naar de discussie over Lelystad. Dat zou je hier met het vliegveld Arnhem-Muiden precies hetzelfde kunnen hebben. Dat mensen zeggen, ja, leuk en aardig, maar wie weet wat er komt. Nu is de traumahelikopter en straks zijn het allemaal helikopters die af en aan naar die platforms voor die windmolens vliegen. Er moeten heel veel dingen gebeuren. Er moeten windmolens komen, zonneparken. Er zijn allerlei plannen voor recreatie. Dus de ruimte wordt schaarser in Nederland, ook in Zeeland. En dan zie je dus dat mensen zich sneller roeren. Ja, dit zijn een paar voorbeelden uit het verleden. Zijn er nog onderwerpen die eraan zitten te komen waarvan de politici alvast een borst nat kunnen maken? Ja, er liggen er zeker dossiers. Denk aan de PFAS, die kankerverwekkende stoffen in de Westerschelde, die hier in Zeeland in veel grotere hoeveelheden aanwezig blijken te zijn dan in de rest van Nederland. Ja, dat pikken de Zeeuwen dus echt niet meer. Ja, en het woord marinierskazerne viel al. Ja, we hebben een compensatie toegezegd gekregen van 650 miljoen. De Zeeuwen zijn echt kwaad over dat debakel. Dus willen iedere cent van die 650 miljoen gaan zien. Ariana, dankjewel. In Tholen is vanmorgen een 17-jarige jongen aangehouden in verband met de geweldsincidenten van vorige week op Schouwen-Duiveland. Waarbij sprake was van 8 ernstige geweldsincidenten en 2 keer een beroving van een fiets. De aanhouding van vandaag is de 5e. Eerder werden al 4 jongeren uit Vlaardingen, Schiedam en Abbenbroek opgepakt. 3 van hen kregen vandaag te horen dat ze 14 dagen langer moeten blijven vastzitten. En inmiddels hebben zich bij verschillende politiebureaus in het land in totaal 10 slachtoffers van het geweld gemeld. Maar ondanks de negatieve publiciteit is Renesse niet bang dat dit het imago van de badplaats aantast. Want volgens de ondernemersvereniging heeft Renesse al veel vaker te maken gehad met dit soort incidenten. Ik kom hier al honderden jaren en ik heb hier ook in de horeca gezeten dat hier elke avond 10.000, 11.000 man elke avond aan het stappen was en wat er toen allemaal gebeurde. En als we dat konden hebben, dan kunnen we dit zeker hebben.
Naar aanleiding van de incidenten heeft de politie opgeschaald. Zo lopen er in de avonduren meer agenten op straat. Een goede zaak, al hoopt de ondernemersvereniging dat dit volgend jaar eerder gebeurt. In het begin van de zomer was hier geen politie, geen handhaving. Omdat daar gewoon de uren niet voor zijn, door wat voor reden dan ook. Maar die preventieve werking van uniformen op straat heeft natuurlijk toch wel grote waarde. Ook later in de nacht. Als we zien dat er aanwezigheid is, dan zal dat onherroepelijk schelen. Dus dat vind ik wel een onderwerp van gesprek waar je naar volgende jaren gewoon naar moet kijken. Naar aanleiding van de incidenten gaat burgemeester Van der Hoek vaker overleggen met politie en justitie. Een 34-jarige man uit Zaamslag is in hoger beroep vrijgesproken van verkrachting van zijn minderjarige schoonzus. De man is wel veroordeeld voor ontucht met haar. Hij moet nu een half jaar de cel in, waarvan 3 maanden voorwaardelijk. De straf valt hierdoor een stuk lager uit dan de straf die hij eerder kreeg van de rechtbank in Middelburg. Die veroordeelde de man tot 3 jaar cel. De Delta Ride for the Roses gaat dit jaar weer niet in de normale opzet door. De organisatie denkt namelijk geen vergunning te krijgen vanwege de coronamaatregelen. Het evenement wordt nu omgedoopt tot de Delta Individual Ride, waarbij deelnemers alleen of in kleine groepjes op een eigen gekozen tijdstip alsnog de route rijden. Deelnemers kunnen tot begin oktober meedoen en daarna wordt bekendgemaakt hoeveel geld er is opgehaald voor KWF-kankerbestrijding. En het kunstwerk Brood en Vis van Johnny Berens in Breskens wordt weer iets mooier. Het megakunstwerk op de graansilo aan de Binnenhaven wordt namelijk grondig schoongemaakt. Voor Peter de Vrieze is de schoonmaak een bijzondere klus. Een beetje in het spoor van Johnny Berens. En dit project is het gewoon leuk om eraan te mogen en kunnen deelnemen. En ja, dat maakt het wel apart. Het kunstwerk Brood en Vis verhuist binnenkort naar Terneuzen omdat de silo in Breskens wordt gesloopt. Zelfs bij aardenburger de Vrieze doet dat pijn. Het is gewoon een karakteristiek beeld van de haven van Breskens. En vind ik het gewoon erg jammer dat er op welke manier dan ook door de wijzen, zullen we ze maar even noemen, dat er toch geen plaatsje gevonden is in Breskens om dit een tweede leven te geven. Dat is erg jammer. En de schoonmaakwerkzaamheden moeten voor het einde van de week klaar zijn. Molukkers willen dat Zeeuwse gemeenten de grafrechten overnemen van de hier begraven KNIL-militairen die in Indonesië aan de kant van Nederland vochten. De Molukkers vinden dat deze militairen nooit de erkenning hebben gekregen die ze verdienen. Nu verschillende gemeenten in Nederland de grafrechten van de militairen hebben overgenomen, vinden Zeeuwse Molukkers het de hoogste tijd dat dat hier ook gaat gebeuren. De vader van Alex Telehala ligt begraven in Oost-Soeburg. Het gezin kwam in 1951 aan in Rotterdam vanuit het Indonesische Semarang, waar de Molukse militairen en hun familie niet meer veilig waren. Dat is hem, hè? Uw vader. Ja, dat is Petrus Telehala. Telehala was toen 5, maar worstelt nog altijd met het feit dat de KNIL-militairen nooit erkenning hebben gekregen. Ja, het is nog nooit verteld. Op scholen is dat ook nooit gebeurd en in boeken is dat ook nooit verteld. Dus ik denk dat de regering en ook de gemeente ons moet erkennen en ook een excuus aanbieden voor wat de militairen, onze ouders, de eerste generatie, voor hun gedaan hebben tijdens het bewind in Indonesië, maar ook hier in Nederland. Daarom willen de Molukkers dat de gemeente Vlissingen hen tegemoet komt en de eeuwige grafrechten overneemt. Net zoals andere gemeenten in Nederland dat al hebben gedaan. Dus wij hopen, het besluit is nog niet gevallen, maar wij hopen dat zo snel mogelijk het besluit komt dat de graven wordt onderhouden door de gemeente. Ja, voor altijd tot in de eeuwigheid. Hè. Daarmee zou Telehala in 1 klap een zorg minder hebben. Het is vorig jaar, toevallig dan, bij ons dan, zijn de kosten van 10 jaar was het €1800. Ik ben van de tweede generatie, dus op het moment kunnen we nog zorg dragen voor de graven. Ik denk dat de komende generatie, het is toch een heel andere tijd, zullen ze dat nog doorzetten, betalen of zeggen ze van ja, dat is de tijd van vroeger, maar nu gaan we naar de tijd naar de toekomst toe. Dat die graven behouden blijven is belangrijk voor de Molukkers. Ja, voor ons is het heel belangrijk, want het respect voor onze ouders, niet alleen in Vlissingen, maar ook in Veren en in Middelburg, dat de gemeente in de handen gaan doen na 70 jaar Molukkers hier in Nederland. De gemeente Vlissingen laat weten bezig te zijn met het overnemen van de grafrechten, maar heeft hierover nog geen besluit genomen.
En ook wil de gemeente een monument om aandacht te geven aan de Molukse gemeenschap in de gemeente. Het was een gevarieerde dag vandaag met bewolking, een paar verdwaalde buien landinwaarts, maar ook zon bij maximaal 22 graden. Morgen geen regen, maar een droge en vrij zonnige dag bij maximaal 24 graden. De dagen erna lijkt de zomer voor even dan toch helemaal terug met temperaturen van boven de 25 graden. Een mooi vooruitzicht dus. En tot zover Zeeland nu voor vandaag. Nog een goede avond.